Heerenveen speelde vanavond haar derde oefenwedstrijd van de voorbereiding in Seksbieren tegen FC Emmen. Dat vorig seizoen zevende eindigde in de Jupiler League. En Heerenveen deed dat met de volgende opstelling. Van der Steen stond op de goal. Schoop, Otigba, Sint-Juste en Bijker vormden de achterhoede. Van der Bomen, Namli en Van Amersfoort stonden op het middenveld. Terwijl Slagveer, Reza en Larsson voorin de doelpunten mochten gaan verzorgen. En de eerste kans van de wedstrijd is voor Heerenveen. Hier gaat Sam Larsson zijn tegenstander goed bij. Hij zet goed voor. En Reza Goganiat kopt in de zevende minuut Heerenveen tegendraads op 1-0. En dat is natuurlijk een prachtige rentree voor hem in het Heerenveen-shirt. En Reza krijgt hier een volgende mogelijkheid na een combinatie met Sam Larsson. Maar nu is het Telgekamp die wel goed redt. Bijker gaat buitenom. Larsson komt naar binnen. Zoekt hier de combinatie met Namli. Die terug is na veel blessureleed en goed speelt vanavond. Namli met een voorzet en daar is Reza met de 2-0. We hebben een half uur gespeeld. En Reza Goganiat kopt hier de 2-0 binnen. En dat is wel lekker voor de spits. Dan de gast uit Emmen. Die we nog niet veel voor de goal van Van der Steen hebben gezien. Het is nu vlak voor rust. Als de bal hier wordt voorgezet en Frank Olijven op de benen van Van der Steen stuit. Prima redding van de doelman. En zo gaat Heerenveen dus met een 2-0 voorsprong rusten. En de ploeg van Jurgen Streppel komt ook goed uit de stapblokken na die rust. Hier is het Larsson die Van Amersfoort wegstuurt en die maakt het 3-0. Pelle Van Amersfoort, vorig seizoen verhuurd aan Almere City. Hoopt dit seizoen zijn kans te grijpen bij Heerenveen. Slagveer op Larsson. Gaat dit nu zelf afmaken? Jawel, 4-0 Heerenveen. We hebben 50 minuten gespeeld en Sam Larsson heeft behalve 2 assists nu ook een doelpuntje meegepakt. En dan gaat het ineens hard. Heerenveen zet hoog druk op de verdediging van Emmen. En de gasten weten daardoor niet altijd raad met de bal, zoals ook hier. Waar ze de bal zomaar inleveren. Reza voorbij de keeper, ziet Slagveer vrij staan en voor hem is het dan een koud kunstje. 5-0 Heerenveen. En zo heeft de hele voorhoede vanavond gescoord. Dan na een uur spelen past Jurgen Streppel 10 wissels toe en wordt Stefano Marzo de aanvoerder. Hij neemt de bal over van Sam Larsson. Heerenveen ook hier, weer hoog druk zettend op de verdediging van Emmen. En dat leidt tot deze kans van Veerman, maar die schiet naast. Wederom Heerenveen met Zahovic. Mooie steekbal op Mitchell Tevreden. Snijdt naar binnen toe. Tevreden op de vuisten van Telgekamp, die deze keer goed redt. Het slotakkoord is echter voor de gasten uit Emmen. Hier is het Sander Rozema, die fantastisch binnenschiet. En die goal willen we nog wel een keertje zien. Hij plaatst de bal geweldig in de winkelhaak. Heerenveen wint met 5-1. Mede dankzij 2 doelpunten en een assist van Reza Goganiat. Ja, het was heerlijk om weer te voetballen. Om een voetbalwedstrijd te spelen. Ik heb 4,5 maand geen voetbalwedstrijd gespeeld. Eigenlijk geen officiële wedstrijd. Dus het was lekker om terug te zijn. En goed gevoel. En we hebben toch een mooi resultaat neergezet vandaag. En bij Vlagen ging het heel goed, denk ik. Het vertoonde spel was bij Vlagen goed, maar we kunnen tevreden zijn over vandaag. Maar dit is een voorbereiding en volgende week gaan we weer verder. Nou, de uitslag was prima. Vlagen heel goed, vond ik. Maar de eerste helft in de opbouw vond ik het niet zo heel erg goed. Dus daar gaan we hard aan het werk. Maar als je ziet hoe we druk zetten, dan ben ik daar wel heel erg gecharmeerd van. Er zit veel drive in de ploeg, scorend vermogen. Snelheid, passie, dus daar was ik wel heel tevreden over. De vorige periode dat ik hier was, was ik nog een jeugdspeler. Dus ik was veel jonger en ik ben nu toch wel een andere speler. Ook niet een ander mens, gewoon een andere type speler geworden en meer ervaring. Goed, ik ben hier om de ploeg te helpen. En
mijn ervaring en met mijn kwaliteiten moet ik proberen elftal te helpen. En daarbij hebben we iedereen nodig. Ja, de jongens zijn heel leergierig, zijn bereid, willen heel hard werken, zijn fit. Dus daar ben ik er wel eigenlijk wel tevreden over. Hè? Hoe wij druk gaan zetten gaat wel steeds beter. Maar nogmaals, het voetballen gedeelte moet absoluut nog beter.